historische overwinning voor Holland. Want nog niet eerder werd Friesland 3 keer op Riegen verslaan. Friesland verliest voor de tweede keer op Riegen van Holland de Twakamp. Verschil 1 meter en 2 centimeter. Bondscoach Riens van der Wal. Kennen wij in Friesland in Malieppe? Nou, dat zou je al haast beginnen te denken. Maar in dit geval denk ik, we hebben een heel soort goede leppers. En de goede leppers van Friesland, hij doet ik waarschijnlijk dat ze het wel kennen. Daar ben ik nog persoonlijke recordsprong. Maar ja, als juist in de breedte, dan laten wij een heel soort stekken vallen. Bij de Famkes kwam Sigrid Bokma net verder als 3,84 meter hoe het voor het 4e plak. De 4e sprong weer voor Fabienne Overbeek, 14,80. En de Frieske Famkesgroep verliest met 1,81 meter verschil. Bij de jongens komt Wietse Nauta ta 16,71 meter, het 3e plak. Ranier Overbeek wordt er tweede met 16,92 meter. Hessel Haanstra docht het koerbest met een nieuw persoonlijk record van 21. Maar als groep komen de Friese jongens een product tekort. Holland wint hier met een verschil van liefst 4,42 meter. Ik denk met name bij de jongens, wat jonge jongens die hebben eigenlijk nog nooit een twakamp gediend. En ja, dat is toch oorspringen. Je springt voor het team, je bent het voor jezelf bezig. Het zijn oren scoren, ze zijn heel snel. Ja, dat is alle keer even wennen. En ja, de ondergroen is hier roos, werd we de pols inzetten. Het bloed wat langer hingen. Ja, dat is nee. Bij de vrouwen is Klaske Nauta oppermachtig. Als enige komt zij oer de 16 meter. 16 meter treien. Maar die gaat hier voor de 15 meter. Wendy Helmers, die houdt het spannend. Zij helpt 14,87 meter. Frieske kopvrouw Marit van der Wal had een wat mindere dij. Het bleef bij 14 meter en 5 centimeter. Nationaal recordhouster Dimfie van Rooyen komt daar 15 meter 42 en dat is krek genoeg, want de Hollandse vrouwen winnen nipt met een verschil van 1 centimeter. Ja, de echte goede Friesen die hebben toch wel redelijk goed presteerd. En ja, de binnenpeer, ja, die gingen eigenlijk even de skepke de bob op moeten en dat hebben we net bereiken kennen. Ja, en als je al gauw, dat is de meters verlengd. En ik moet zeggen, de Hollanders, dan neem ik ze dan nog maar even, daar wien ik er weer een paar leppers die boven hunzelf uitstegen. En werd wij weer van 18 van, oh, daar hebben we net zo volle lijst van. Die dingen het juist wel. Kijk, bij de junioren meidjes het tegen spannend. Dit is Paul van Meijeren. Hij komt daar centimeter 24. Rutger Piersma volgt het met een aardige centimeter en 9 centimeter. Het is Freek Kramer van het Heidenskip die deze twakamp benut voor een nieuw persoonlijk record. Hij komt voor het eerst verder als 9 meter. 9 meter en 3 centimeter. Maar ook Ricardo Fay liet hem zien. Zijn 18,99 zorgt ervoor dat de Hollandse junioren correct winnen met een verschil van 48 centimeter. Ja, ik denk toch dat wij in Friesland erom denken moeten dat we in de breedte beter worden gaan. Dus we hebben een heel soort goede tappers. En daaronder ja, dan valt het toch heel erg oud. En ja, dan moeten we toch bij de verenigingen wijzen en bij de jeugdopleidingen. Dat we daar ja, echt goede zaken mee doen. Dat betekent dat de senioren een lietse 8 meter goed meidje moeten verwenst in de twakamp. Wilco van Amerongen docht likwijls goede zaken met zijn 9 meter 18 voor Holland. Arne Galema zit met 1860 een redelijke afstanddel, maar daar hier wat meer in zitten.
Erwin Timmerarens doet het beter. 19 meter 73. Frieske kopman Nart Bransma liet voorzien aan een matige wedstrijd en blijft stiekje op 19 meter 34. Sietse Boekma doet het prima. Hij komt in zijn tweede sprong aan 19 meter 56. De vierde sprong komt op naam van de Hollandse kopman. Jacco de Groot, regerend Nederlands kampioen, komt als enige oer de 20 meter. 20 meter 64. Wat Helmholt komt nog tot 19 meter 73 en zorgt ervoor dat de senioren als enige Frieske groep wel wint, maar met een liets verschil, 76 centimeter. En dat is lang net genoeg voor de einoorwinning. Want Holland wint de tweekamp met een verschil van 1 meter en 2 centimeter. Holland is in de breedte sterker. Is dat de conclusie van jou? Ja, dat mogen we wel stellen. Ja, absoluut. Daar hoeven hun ik net, daar moeten wij eens een beetje verschammen, misschien als Friesen zijnde. Maar goed, aan de andere kant, volgend jaar gaan we weer met volle moed dat zien.